Say, you like say. Where's your phone? Why the phone say? Why is he? Why the phone say? What say? What say? Huh? Moet kom spelen hier niet say. Moet kom. Reza. अरे कस होंगर मैं करू वामुरे की कस मन यार मन जो मन लते खलाई मन Why is it cheat? My friend. बोस का फूंगे Ah, hoor je? Lang laatst mee bro. Wat zeg je? राइट इन साइड में yo मैं करू कस होंगर मन मा कपला ना Yo, my bro, I'm not gonna lie to you. I am, my bro. Since this morning, my bro, I didn't even rob someone. Man. ना मा कपला ना मन माक सो Ah, kijk, ik heb een plan bij jou, man. Sinds je van oors moet kijk. Do you know how to rob a Uber driver? ना मैं ब्रो वॉइस में my man Don't you know? ना Oh, joh, ik ben er know for you, voice वॉइस में मैं ब्रो man Kijk, as die man nou. Zien ze, we're gonna request this man. Zien ze. This man come. I'm just gonna eat in the front, man. Voor me, kijk, stop voor hem, maar zien ze. Maar bro, voor hem, man, stop mij, bro. बोस का फुका वो man net zo ब्रो वॉइस Zien ze. या मैं ब्रो man बोस डाल वो Crazy. माक पलान man Nou, eens kijk dan, bro. बोस कइता man Why is it cheat? My friend. Prachi. From the Gaza, Tel Aviv. With a model, Bella D. Agamis. Was het diep. Van die cara tot op feet. Als ik snee, als een street. Maar dat is waarom. Aki eentje ja Fuji Was een request, Quest man nee man Aki eentje yes man Hier zo. Zo my bro salut Kijk hier. Zijn naam is nog Blessing Aya. Salut my bro Hij is een Franse Hij hij is een man Frans, ja. Hij is een Franse ska hoeka wo Zie man je? ja hoi Kijk, wacht, dit die. Wacht net die man 300 from here to town. Let me go for this person. Kijk hij man Als hij hier aan zo wat my bro man Ja hij Wacht, wat my bro, man. Hoi. Kijk Ah, man, dat is niet. wat Als hij Kijk hier. Wat moet dalen nou? Zien ze. Je moet kappen mee, man. Zien ze. Als je die boeren zien, my bro. Ze zien het al. Zien ze. Pas ik. Maar laat ik eerst de loop, maar zien ze. Eerst dan man Ik ga nou hier wachten Yusuf man Salut ja my bro Salut Hola, bos. Is it you? Blessing me. Going to town. Say. You like say. Where's your phone? Why the phone say? Why is he? What say? What say? Huh? Moet kom spelen hier niet say. Moet kom. Reza Als die man my bro Hoi Boos Ja de phone is het gejouwd my bro Ene dollar, Ja my bro het zou hier zijn nou Boos salut Hoi die phone Gaan met Turkse gejouwd Zien ze met buttons En met Duitse gejouwd my bro Hoi Hij is connectie my bro Hoi Hij is makkelijk Maar my kijk, Hoi de volgende keer, hij is mijn moeder veel, maar zien ze. Ons maak zo Maar my bro, bro die Salut Ubers, man die Ubers, Alles ja, post bro, man tegels, Nee wat waar? I knew it. 300 from here to go to from Cape Town is gonna be a deal. My phone just go just like this.